Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator en wij nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor dialect. En daarom is uitgenodigd en ook gekomen, ja, met wie heb ik het genoegen? Ik ben Veronique de Thier. Ik was tot voor kort de adviseur streektalen bij Erfgoed Zeeland. Sinds 1 november heb ik echter een andere baan die nog altijd met dialecten te maken heeft. Dus ik ben nog wel altijd bezig met het Zeeuwse dialect. Maar ik hou me nu ook bezig met allerlei andere dialecten. Oké, dus sinds 1 november 2021 heb je die andere baan. Ja, dat klopt. Maar waar ben je geboren? Ik ben een echte Vlaamse, dus ik ben geboren in de buurt van Gent. Maar ik heb meer dan 18 jaar dus hier in Zeeland de Zeeuwse dialecten bestudeerd en er van alles mee gedaan eigenlijk. En wat is je vooropleiding dan? Ik heb talen gestudeerd, Nederlands-Engels, en dialectologie is daar een onderdeeltje van. En waar heb je dat gedaan? In Gent, aan de Universiteit in Gent. En daar ben je ook nog steeds werkzaam? En... Ik werk dus eigenlijk bij het Instituut voor de Nederlandse Taal in Leiden, maar ik heb nog een standplaats aan de Universiteit Gent. Oh ja. Dus dat is een soort samenwerking tussen die twee instituten. Nou, Veronique, ik heb jou leren kennen bij iets heel leuks. Dat klopt. Ja, dat klopt. Dat was in Klingen, Ja? Nederlands Klingen. En die hadden samen met oudtijdkundige kring de 4 ambachten uit Hulst. Ja. En ook met de Klinkspoor. Ja. Hè? En ook met andere 5 grensdorpen. Klopt. Als een cursus georganiseerd. Dat klopt. En die mail kwam voorbij en ik heb me ingeschreven. En dan mochten er 30 meedoen. En ik was een van de gelukkigen. Hoewel het door corona dus wel 2 keer is uitgesteld geweest, maar uiteindelijk inderdaad in oktober hebben we die cursus eindelijk kunnen geven. Ja. En deze cursus was natuurlijk gericht op de grensdorpen. Dus dat betekent op het Oost-Zeeuws-Vlaamse dialect en op het Waaslands. Ja. Dus de Waalse dialecten en de Oost-Zeeuws-Vlaamse dialecten die hebben heel veel gelijkenissen. Ja. En het was dus een beetje een grensoverschrijdende cursus in dit geval. Maar dat is eigenlijk toegespitst op die 5 grensdorpen. Het was toegespitst op de 5 grensdorpen, maar je kan een dialect natuurlijk nooit apart zien. Nee. Elk dialect is onderdeel van een groter geheel. Nou, en wat ik eigenlijk daarmee wil zeggen, je bent overal natuurlijk waardevol. Overal met waar andere dialecten zijn. Dat klopt, ja. Je kunt de verschillen, de overeenkomsten. Dus ja, ik dacht, en die moet ik eventjes toch vragen bij Scheldemondig. En je bent er. Ja, ik ben er. Ja. En, dus ik ben dus eigenlijk wel bezig met dialecten in Nederland en Vlaanderen. Maar ik ben natuurlijk gespecialiseerd in de Zeeuwse en de Vlaamse dialecten. Oh ja. Maar beetje bij beetje leer ik ook nog wel wat over de andere dialecten. Want als je een kaart ziet van Nederland en Vlaanderen, dan zie je dat eigenlijk er 6 zeer grote dialectgroepen zijn. Dat gaat dan van het Fries. Ja, dat klopt, dat is de eerste dia. Dus dat gaat dan van het Fries, wat natuurlijk eigenlijk ook een officiële taal is. Het Gronings heb je, het Brabants, het Neder-Saxisch, het Vlaams en het Zeeuws is de meest zuidwestelijke groep. Het Brabants en dan het Limburgs. Dat zijn eigenlijk de grote. Dat zie je inderdaad op deze dia. Dus je ziet een beetje hoe die in elkaar overvloeien. Want een dialect kan je nooit echt scheiden. Dus de grenzen zijn altijd vloe. Het is niet zo dat bijvoorbeeld hier in Aardenburg en in Oostburg dat daar echt een strakke grens is. Nee. Er zijn woorden die op dezelfde manier zullen uitgesproken worden. Er zijn woorden die op een andere manier zullen uitgesproken worden. Maar nou zei je, Fries is een taal. Ja. Nederlands is een taal. Ja. Is Vlaams ook een taal? Nee. En wat is het verschil tussen een taal en een dialect dan? Wel, eigenlijk in C voor taalkundigen is er eigenlijk geen verschil. Nee. Dus elk dialect is een taal op zich, maar het wordt niet beschouwd als een officiële taal. Oh. Er is wel een streven om bijvoorbeeld bepaalde dialectgroepen, zoals het Neder-Saxisch of het Limburgs, die hebben wel een statuut van streektaal. Dus dat zit er ergens tussen officiële taal en een echt dialect in. Maar eigenlijk elke taal heeft een grammatica, heeft een woordenschat, geeft een spelling, geen verplichte spelling, maar je kan toch proberen om je dialect te schrijven. Het enige verschil met een standaardtaal is dat dat niet genormeerd is. Oh, nee. Dat je dus eigenlijk dat je niet zegt, ik moet dit op deze manier schrijven of dit moet nu vanaf zo in dit dialect gesproken worden. Maar dus... hoe zijn dialectonderzoeken
kun je daar iets van vertellen? Want dat lijkt me wel heel leuk. Ja. Ga je dan met de microfoon rond en laat ze maar een verhaaltje vertellen? Ja, dat klopt. Het is eigenlijk op deze manier, dus door mensen te laten praten, dat men die grenzen kan trekken. Hè. Dus je gaat meestal kiezen we daar oudere mensen voor die in hetzelfde dorp blijven wonen zijn en niet beïnvloed zijn door andere dialecten. Die zijn natuurlijk nu veel moeilijker te vinden dan 30 jaar geleden of 40 jaar geleden. En toen vond je die nog gemakkelijker. Maar op basis van gesprekken en van hoe ze bepaalde woorden uitspreken, kun je dus dialecten onderscheiden. Neem nu bijvoorbeeld het woordje ijs. Ja, hier zien we iets heel moois. Ja, klopt. De ene zegt is Ja. en de ander zegt ijs. Hoe IJs komt dat of nou? ice of... er zijn verschillen. Die ei zal niet altijd als een mooie diftong of tweeklank uitgesproken worden. Dus daar zijn wel wat verschillen. Maar je ziet wel dat zowel bijvoorbeeld in het Zeeuws en in het Hollands... eigenlijk tot en met het Zeeuws, dus het West-Vlaams en het Zeeuws, maar ook aan de oostelijke kant, het Limburgs en de Achterhoek en tot in Groningen, dat men daar die i heeft. En dat is eigenlijk een oude vorm. Oh ja. Dus die ei is eigenlijk jonger. Oh ja. Dus die ei-vorm, dat is er gekomen zo rond 1600, is eigenlijk een Brabantse, Hollandse vorm die zich dus zowel naar het westen als naar het oosten verspreid heeft. En in die periferie aan de zijkanten zien we dus eigenlijk nog de oudste vormen. Oh ja. En dat zijn ook degenen die we in Zeeland vinden. En dus Zeeland heeft, wat de klanken betreft, niet altijd meegedaan met de vermodernisering van het Brabants. Vandaar dat dus de typische kenmerken voor het Zeeuws bijvoorbeeld zijn dat men hier is zegt en dat men hier kieken zegt of muus en uus. Oh ja. Nou, een heel mooi verhaal is uit mijn jeugd. Dan kreeg je een dicté op de lagere school toen nog. En dan moest je ofwel een korte ei of een lange ei. Ja. Maar dan was er bij ons een dorp in de buurt, in West-Brabant. En die spraken de korte ei en de lange ei anders uit. En dan dacht ik, goh, dan die mensen. Ja. En ik had alles goed. Ja, dat had je ook met de dubbele O en dus kolen. Dus kolen, steenkool en kolen om op te eten. En dat was, vroeger werd dat ook verschillend gespeld. En dat kon je ook horen, omdat je in het dialect... In de ene versie zei je, ik ga kulen eten of koelen eten. En het andere was dus gewoon kool. Dus ook daar kon je als dialectspreker eigenlijk voordeel halen om de spelling in het Nederlands juist te schrijven. Ja, behalve klopt. is en ijs heb je ook klaproos uitgezocht. Hè? Dus ik zei daarnet, zei het wel, klanken. Hè? Dus je kan dialecten voornamelijk karakteriseren op basis van klanken. Maar natuurlijk zijn er ook woordverschillen. En bijvoorbeeld de klaproos werd vroeger als je hier een kaartje ziet, dat is een kaartje van Zeeland. En daar zie je bijvoorbeeld dat in West-Zeeuws-Vlaanderen de klaproos vroeger slaaproos werd genoemd. Slaaproos, waarom? Zo'n klaproos heeft een verdovend middel in zich. Dus men gaf dat vroeger ook aan babytjes bijvoorbeeld. De fopspeen werd dus in dat in een extract verdoven, van... ja, in dat extract geduwd en daardoor sliepen baby's gemakkelijker. Echt waar, ja? En dus vandaar dat men dus ook zo namen als slaaproos vindt. Ook wat we nu eigenlijk zien is dat je ziet overal kankerbloem in Zeeland. Als je dat nu zou opvragen, dan krijg je dat bijna niet meer. Nee. Dat woord is bijna volledig verdwenen. Waarom kankerbloem? Dat kan ook in de Engelse dialecten heb je cancer rose bijvoorbeeld. Dat kan zijn omdat dus die medicijnen, dus ook, dat die bloem ook gebruikt werd om medicijnen van te maken. Pijnstillend, want ze zijn verdovend, dus pijnstillend. Hoewel er ook mensen zijn die zeggen dat je er kanker zou van krijgen als je ervan at. Dat is tweeërlei betekenissen. Ja, dus over etymologie, dat is dikwijls moeilijk om te weten waar die etymologie precies vandaan komt. Nou noem je het woord etymologie, wat is dat? Etymologie, dat is dus het zoeken in de geschiedenis van wat een woord oorspronkelijk betekende. De woordherkomst, Ja. dat wordt helemaal bestudeerd. Ja, bijvoorbeeld ook hierbij zie je de groene ruitjes, rozenwiet. Dat wiet dat daarin zit, dat kennen we enerzijds natuurlijk van drugswiet, maar het is ook het Engelse wiet voor onkruid. Ah, ja. Dus in dit geval, dat wiet verwijst dus eigenlijk naar onkruid. Oh, ja. Onkruid dat eruit ziet als een roos. Want het werd
gezien als onkruid, omdat het stond tussen het koren. Dus het was een soort onkruid. Ja. Of spokenbloem zie je daar ook ergens staan. Spokenbloem, dat was ook om de kinderen te waarschuwen dat ze er niet mochten aankomen. Oh. Dus dat is een beetje etymologie. Wat waren de benoemingsmotieven om tot die woorden te komen? Maar die woorden zijn dus nu eigenlijk zo goed als verdwenen. En als je nu vraagt in Zeeuws-Vlaanderen hoe een klaproos heet, dan zullen de meeste mensen gewoon klaproos zeggen. En behalve de ouderen, die weten het Behalve de heel ouderen, die weten het misschien. Nou, die zitten misschien wel te kijken en die zeggen wel, ik weet het wel. Ja, wel, ik heb al eens een testje gedaan en als je het eerst gewoon vraagt, dan zeggen ook de ouderen tegenwoordig van klaproos. En als je dan zegt, ja, maar ken je ook nog? Ah, ja, juist. Dus dan herinneren ze zich het nog, maar ze gebruiken het niet meer spontaan. Nee, maar in de herinnering weten ze Ja, het niet. Hè? en daarom is natuurlijk dat dialectonderzoek wel belangrijk. Hè. Daarom maken we ook dialectwoordenboeken. En het Zeeuws heeft een heel mooi Zeeuws dialectwoordenboek, dat je hier ook achter mij ziet want staan. ik zie hier atlas van dialect. Ja, en dus het woordenboek der en Zeeuwse daar heb je dialecten. allemaal aan meegewerkt. Nee, niet allemaal, want dit is al gemaakt in de jaren 60. Toen was ik nog maar net geboren. Oh. Dat is de beroemde mevrouw Gijssen heeft daar aan gewerkt. Dat was een van de eerste vrouwelijke dialectologen. En die heeft daar een heel mooi werk van Heb je gemaakt. daar ook nog les van gehad? Nee, dat Zij niet. was echt iemand die Ja. onderzoek deed en Ja, dan klopt. samen Ja. met een team dat Ja, Zeeuws ja, dialectenboek. dat is echt een mooi en zeer belangwekkend woordenboek. Daar worden ook plaatsnamen in gegeven en zo. Ja. En we hebben het ondertussen ook gedigitaliseerd, dus je kan het ook gewoon op internet vinden ja. onder zeeuwsewoordenbank.nl. Oh ja. Ja, nou nog iets belangrijks, want we zitten natuurlijk in het Ledeltheater hier in Oostburg Ja. van de gemeente Sluis. En daar hebben we Belfort. Ja, Vertel, Klopt. want ik ben nog gids op Ja. de Belfort. ja. En dan zie je op de bovenste verdieping zie je natuurlijk, ja, dan druk je op een knopje en dan hoor je allerlei mensen praten in een dialect. Klopt, dat is een dialectentoonstelling. Het is eigenlijk meer dan een dialectentoonstelling. We hebben dus in dat Belfort samen met de gemeente Sluis hebben we een verdieping aan Johan Hendrik van Dalen gewijd. Maar de bovenste verdieping is eigenlijk gewijd aan het maken van woordenboeken en aan dialect. En dus daar kan je 2 spelletjes spelen over dialect, over het Zeeuwse dialect, maar ook over allerlei andere dialecten. En daar staat ook allerlei informatie over de dialecten. Oh ja. En eigenlijk kan je daar ook naar de Zeeuwse klapbank luisteren. Klappen En, is... Ja, klappen was oorspronkelijk babbelen, praten. Ja. En dus een klapbank is vooral aan de overkant, want hier in Zeeuws-Vlaanderen gebruiken ze dat niet, is eigenlijk een bank waarop meestal oudere mannetjes met elkaar zitten praten. En vrouwen die moesten vroeger binnen blijven en zo. Maar, dus de mannen die konden op zo'n bankje gezellig zitten praten. Werd ook soms leugenbank genoemd. Ja, leugenhoek. Want er werden leugenbank. natuurlijk wel veel leugens verteld. Ook. Ja, vooral over de vrouwen, want die Ja, waren er toch niet natuurlijk. bij. En dus die klapbank, dat is een reizende tentoonstelling die ik gemaakt heb in het begin, toen ik hier in Zeeland werkte. En daarin hoor je dus de verschillende Zeeuwse dialecten. En dus hoe ze bijvoorbeeld in West-Zeeuws-Vlaanderen helemaal anders spreken dan in Ja, maar dan Oost-Zeeuws-Vlaanderen. komen we bij de volgende dia. Je hebt natuurlijk de invloeden van allerlei mensen die gaan migreren. Ja, Je hebt al de invloed van Brabant genoemd. ja, Maar als we dan nog verder terug in de tijd gaan, klopt. en dat vond ik zo'n interessant verhaal, want dat is eigenlijk de grote volksverhuizing. Ja, en eigenlijk... Van rond 400 of zo? Ja, rond 400 na Christus. Dus toen de Germaanse stammen zijn gaan migreren. Waarom? God, dat kan te maken hebben met dat er bijvoorbeeld droogte was en dat ze daardoor moesten verhuizen. Ja, of overbevolking, overbevolking, hongersnood, ja. hongersnoden. Dus er zijn allerlei redenen te vinden waarom stammen echt gaan migreren. En in de 4e eeuw na Christus ongeveer is dat dan ook op grote schaal gebeurd. En onze dialecten hier in Zeeland en in Vlaanderen zijn dus grotendeels gebaseerd op die volksverhuizingen. En veel minder op die Brabantse invloed van de jaren 1500 en 1600. Oh ja. Eigenlijk zijn de grenzen van ons dialect eigenlijk al daarvoor een beetje vastgelegd. Dus Je had bijvoorbeeld de Saksen. Ja? Die zaten in het noorden van wat we nu Duitsland noemen. Ja. En die kwamen naar het westen. Die hebben... Overland. Over land, maar ook over zee. Oh ja. En dus als je naar het kaartje kijkt, dan zie je dat die Saksen enerzijds in Groningen en in Drenthe zijn terechtgekomen, maar dat die dus over zee
in Engeland zijn terechtgekomen, Vandaar de Angelsaksen, Saksen, ja. inderdaad, maar dat die ook op onze kusten zijn terechtgekomen. Dus op de kusten van Frankrijk, van Vlaanderen en van Zeeland. Ah, ja. En nog hoger. En we vinden daar in onze dialecten eigenlijk nog altijd sporen van. Ah. Nu, de Saksen dus. Maar er waren ook Franken. Die zaten iets lager in Duitsland en die zijn over land. Kwamen die niet uit Frankrijk? Nee, die Franken kwamen niet, die kwamen ook uit Duitsland. Hè. Frankrijk, dat zijn ook Franken, maar die kwamen niet uit die richting. Ze kwamen dus van de andere richting. Ah, ja. En die hebben dan vooral de Brabantse en de Limburgse dialecten. De Brabantse en de Limburgse dialecten zijn eigenlijk meer gebaseerd op dat Frankisch. Ah, ja. En die twee stammen hebben zich vermengd met de bevolking die er al woonde. En de grens ligt zo ongeveer aan de Schelde. Ah, ja. Hè, dus de Saksen zijn dus de westelijke dialecten. Dus onze Zeeuwse dialecten zijn van ondergrond eigenlijk Saksisch. Ah, ja. En daar zijn ook nog de Friezen. Ah, ja. o- Ja, maar hoe over- zitten dus- die Friezen dan nog tussen? ja, die Friezen, dat was dus ook een kleinere stam. Maar die En wonen hier al? Die woonden meer in het noorden en die zijn ook een beetje afgedaald naar het zuiden. Oh ja. En het is eigenlijk die combinatie van al die invloeden die ervoor zorgen dat er dialectverschillen zijn. Dus dat het Brabants en het Limburgs helemaal niet lijkt op de Vlaamse en de Zeeuwse dialecten. Ja, ja. En een aantal woorden die we kennen, zoals een pit, kennen ze vooral aan de overkant, voor put. Dat is eigenlijk nog zo'n oud kenmerk uit die Saksische tijden. Oh ja. Dus een aantal kenmerken kunnen we nog altijd herkennen van toen. Ja, want ja, we zien hier ook de kenmerken van West-Vlaanderen. Ja, en ook hè, van... dus zoals we in de cursus Ja? in Klingen hebben geleerd, is er dus een groot verschil tussen West-Zeeuws-Vlaanderen, de dialecten van het land van Axel. Hè, die zijn eigenlijk vrij oud, van ondertoon, dus die hebben die Saksische elementen nog allemaal. En dan de Oost-Zeeuws-Vlaamse dialecten, dat zijn eigenlijk die dialecten die dan vanaf de 15e, 16e eeuw onder invloed van dat Brabant zijn komen te staan. Ja, want die waren Dus we toen- hebben die gedaan. Ja, dus die hebben de i en de u bijvoorbeeld verloren en zijn dus een ui en een ei gaan gebruiken. Dus dat zie je bijvoorbeeld bij kijk, ijs, mijn huis. Dus de U is Ja. ouder als de ui. Ja, de i en de u zijn ouder dan de ui. Ja. De ui is vrij modern in de taalkunde, zou je kunnen zeggen. Nou, heel mooi, Veronique, want ik ben ook gids natuurlijk in heel Zeeuws-Vlaanderen. En in 2014 bestond Zeeuws-Vlaanderen 200 jaar. Klopt. Dus wij gingen allerlei dingen organiseren. Dus ik was uit Oost-Zeeuws-Vlaanderen naar West-Zeeuws-Vlaanderen gekomen. En ik sta daar ingedeeld bij allemaal West-Zeeuws-Vlaanderen. Ja, maar dat is toch logisch, Jan? We moeten de duvel laten vliegen van Oost-Zeeuws-Vlaanderen naar West-Zeeuws-Vlaanderen en omgekeerd. De duvel laten vliegen. Weet je wat het was? De duivel De laten duivel, vliegen. ja. Dus De met- duiven. ja. De duiven, de duven, ja. De duvel, hè? Ja, klopt. Ja, dat is De dus duvel dat is een typisch kenmerkje dus van die ui. Hè. Ja. Maar je hebt dus nog wel een aantal andere Ja, kenmerken. mogen we die- nog even dus- terug ja. naar de U en de Ui, alsjeblieft? Dan, ja, we zagen hem net. Ja, Ja. want, ja, gaan we even van boven naar beneden zo? Ja, dus die i en die u, dat is wat het meest opvalt voor het Zeeuws. En die je dus niet in Oost-Zeeuws-Vlaanderen vindt. Hè. Waar je ook een verschil in hebt, is bijvoorbeeld de o. Hè. Dus in het westelijke zeg je bij bepaalde o's groot en zeg je brood. Terwijl dat je dan in het oosten brood en groot of bruut en groot hebt. Hè. Dus op de grens heb je ook die u af. Ja. Want eigenlijk zou ik hier nog een uur kunnen zitten om dan ook nog uit te leggen dat het Oost-Vlaams ook nog eens zijn invloed heeft gehad, maar dat zou ons te ver leiden. Ja. De eeën bijvoorbeeld is de oudste vorm, steen, deel. Dus terwijl in Oost-Vlaanderen is dat dan een ieën geworden, steen. Stil. En ook een heel oud kenmerk dat we eigenlijk niet meer zien in Zeeuws-Vlaanderen is de lange a van schaap en maken. En dat is in heel Zeeuws-Vlaanderen is dat een o-achtige geworden. Oh ja. Schoup en maken. Ja. Maar als je naar de overkant gaat, bijvoorbeeld in Beveland en op Walcheren, dan is dat schaap en zelfs schijp en scheep. En dat is eigenlijk de oudste vorm, want die horen we ook nog in het Engels sheep bijvoorbeeld. Oh ja. Dat is, en wat ook typisch is voor de westelijke dialecten, dat is dat we vrouwelijke woorden zoals kat, broer, duif, dat we daar een e achter zetten. En dat doen ze in het oosten Voor het ook niet. vrouwelijke? Ja, katten,
katten, een duve enzovoort, dat men dus die uit daar gaat aanplakken, terwijl dat je dat in het oosten ook weer niet hebt. Ah, zit het zo, joh. Ja. Ja, ik heb met de cursus allemaal gehad natuurlijk, maar voor mij is het ook weer een opfrissertje klopt. natuurlijk. Hè? Ja. Ja, volgende. En dus, ja, eigenlijk kun je dus op basis van die kenmerken die we nu zo een beetje genoemd hebben, kun je dus ook de dialecten gaan onderverdelen, ook binnen Zeeland. Hè. Dus in Zeeland hebben we de Noordzeeuwse dialecten, dat zijn de dialecten op Schouwen-Duiveland, ook op Goeree-Overflakkee, ook al zit dat Die in zijn aan elkaar Zuid-Holland, verwant. maar dat zijn ook Noordzeeuwse dialecten, ja. Dan heb je Walcheren. Wacht, maar Noord-Beveland zit daar ook bij. Oh. Hoewel je dat eigenlijk zo'n beetje in het midden zou plaatsen. Maar die zijn ooit ontvolkt geweest door overstromingen. En toen zijn er nieuwe mensen vanuit Schouwen-Duiveland op dat eiland gekomen. Waardoor hun dialecten dus veel meer kenmerken gemeen hebben met Noord-Zeeuws. Ja, want Noord-Beveland dat was los van Zuid-Beveland. Ja, dat hè? waren allemaal losse eilanden vroeger. En dan het Midden-Zeeuws, dat is dus Walcheren en Zuid-Beveland, waar je dus ook nog wel verschillen in hebt. En dan Zeeland, of Zeeuws-Vlaanderen, dat is een prachtige streek om iets met dialect te doen. Want daar zijn zoveel verschillen. Alle verschillen komen daar eigenlijk samen. Echt waar, ja? En dus, je hebt dus enerzijds dus dat West-Zeeuws-Vlaams, dat één blok is, maar waar ook wel hier en daar wat verschillen in zitten. Dan heb je het land van Axel, dat eigenlijk ook herbevolkt is vanuit Walcheren. En dus dat eigenlijk veel meer kenmerken gemeen heeft met de echte Zeeuwse dialecten van de overkant. Ja. Wat West-Zeeuws-Vlaanderen dan minder heeft. En dan, als je dan naar het oosten gaat, heb je dan dus dat Oost-Zeeuws-Vlaams. En aan de grensstreek heb je dan nog eens de oostelijke kenmerken die heel goed samengaan met de Waasse dialecten. En dan de westelijke die eigenlijk samengaan met de Oost-Vlaamse. Dus het is eigenlijk een puzzel. En dan heb je nog eens een aantal dialecteilandjes. Want bijvoorbeeld Sas van Gent, Hulst, Filipijnen, dat zijn allemaal nog eens dialecteilandjes op zich. Oh ja. Dus het is echt een mooie vijver om in te vissen als je taalkundige bent. Ja, maar heeft dat ook nog iets te maken met de godsdienst? Want in 1648 Ja. werd eigenlijk de godsdienst, de katholieke godsdienst verboden. Ja. Dus die gingen dan meer op België Klopt. gericht worden. De katholieken, Van Hulst. ja, Katholieken, klopt. hè? Die Ja. lieten ook kapelaans en Ja, pastoors komen klopt. om de sacramenten toe te dienen. En die mochten natuurlijk van de pastoor niet trouwen met die mensen uit Zaamslag en verder, hè? Nee, dat klopt. Dus vandaar dat we dus die tweedeling, dus West-Zeeuws-Vlaams, daar had je wel een mengeling, maar toch hoofdzakelijk protestants. Land van Axel zeker, hè, want dat waren dus de protestanten die van Walcheren waren gekomen. Terwijl dat Oost-Zeeuws-Vlaanderen en die grensstreek voornamelijk bevolkt geweest zijn door katholieken. Dus ook daar heeft er een deel onder water gestaan, maar is herbevolkt door katholieken. Dus vandaar dat die ook veel meer met die Brabantse kenmerken te maken hebben, omdat het Waasland ook voor een deel verbrabanst was. Helemaal goed. Ja. Ja. Dan zie je weer nog een heel mooi kaartje van links naar rechts, zou ik zeggen. Ja, om eigenlijk de hele geschiedenis van de dialecten uit de doeken te doen, moeten we hier een paar avonden zitten, zoals je weet. Ja. Hè. Maar dus, hier kan je nog eens goed die 3 grote dialectgebieden zien uit het zuiden, namelijk de Vlaams-Zeeuwse dialecten, die dus samen de westelijke kant vormen, maar waar er dan heel veel verschil is tussen de dialecten die wel verbrabanst zijn, zoals die in Oost-Vlaanderen bijvoorbeeld, en die in Oost-Zeeuws-Vlaanderen. En dan daarnaast heb je een Brabantsgebied. En die kaart toont ook dat dialecten zich niet aan grenzen houden. En bijvoorbeeld de Brabantse dialecten, dat zijn de dialecten van Noord-Brabant, van Antwerpen en van Vlaams-Brabant. En ook bijvoorbeeld het Limburgs houdt zich niet aan de grenzen, want je hebt het Nederlands-Limburgs en het Belgisch-Limburgs. Dus er zijn natuurlijk verschillen gegroeid. Zeker toen we dus los van elkaar kwamen, toen er echt een rijksgrens kwam, toen zijn die dialecten meer en meer uit elkaar gaan groeien. Maar 200 jaar geleden kon je echt niet horen of iemand van de ene koewacht was of van de andere koewacht. Terwijl dat je dat nu wel al meer kunt horen. Ja, ook vanwege die grenzen. Ja, vanwege die grens. Dus in Vlaanderen is men zich dan meer op Vlaanderen gaan richten. En die Zeeuwen moesten wel mee met Nederland. Dus die zijn zich dus ook meer naar het noorden gaan richten. Ja. Maar Veronique, hoe zie je nou de toekomst van de dialecten? Want ik heb 3 kinderen, 3 schoonkinderen en 4 kleinkinderen.
En die spreken wellicht geen dialect meer? Nee. Wel denken dat ze een beetje de tongval hebben. Ja. Want ik ben in Brabant opgegroeid met een moeder van mijn kinderen ook uit Brabant. Dus die mensen uit Hulst, mijn kinderen dan, mijn schoonkinderen, ja, die hebben dan toch wel een beetje de tongval. Hè? Ja, Maar dat verder, klopt. Je kan uiteindelijk wel horen waar iemand vandaan komt. Er blijft wel altijd een accent achter. Maar het is natuurlijk onze eigen schuld dat onze kinderen en kleinkinderen het niet meer kunnen. Want op een bepaald moment hebben we het eigenlijk zelf opgegeven om het door te geven. Nu, dat had natuurlijk een aantal objectieve factoren. Dus onze maatschappij werd groter. Hè. Jij zei zelf al, je komt uit Brabant en je komt hier terecht. Ja. Een andere Zeeuw zal met een Limburger getrouwd zijn. Nu, dan moet je keuzes maken. Hè. Ja. Dus die mobiliteit is groter geworden. We hadden ook meer behoefte aan een standaardtaal. Ja. Er was radio, tv. Dus er moest een overkoepelende taal komen waarin we gemakkelijk kunnen communiceren. Oh ja. Wij praten nu ook in een standaardtaal. Dus als ik in mijn Vlaams dialect tegen jou in je Brabants dialect begin te praten, dan kunnen we misschien wel wat problemen krijgen. Oh ja. Vandaar dat mensen dat meer en meer opgeven. Oh ja. Dat zijn dus de objectieve dingen. Maar helaas is er op een bepaald moment ook de tendens gekomen om te zeggen dat dialect achterlijk en boers is. Dat is veel mensen zijn ervan uitgegaan dat dialect dus een slecht uitgesproken Nederlands was. Oh ja. Wat dus niet zo is, want zoals ik heb laten zien, is het eigenlijk veel ouder dan de standaardtaal. En het is dus gewoon één bepaald dialect dat in de jaren 1500, 1600 het belangrijkste was. En dat is dan de ondergrond geworden van onze standaardtaal. Ja. Maar wij hebben het zelf niet meer doorgegeven. Scholen hebben het geweerd. Ouders hebben het geweerd omdat het zogezegd slecht zou zijn voor de carrière. En op dit moment is het dialect eigenlijk cultureel erfgoed geworden. Oh ja. Dus het is wel belangrijk dat men weet dat het er is, dat men de kenmerken er nog van heeft. Vandaar dat er ook veel dialectonderzoek naar gedaan is natuurlijk. Maar het is niet meer terug te herstellen als communicatiemiddel. Daarvoor is het te ver verwijderd al van de en vooral met huidige chatten generatie. En zo, weet je wel, dat is ook weer een heel andere taal. Ja. Maar we hebben hier een mooie laatste dia. Kijk. We hebben dat is toch een beetje reclame voor jou, Veronique. Ja, want dat klopt. Ik vind het gewoon geweldig. Hier heb je aan meegewerkt. Ja, samen met 3 collega's van de Universiteit Gent hebben we dus de laatste 2 jaar aan een atlas van het dialect in Vlaanderen gewerkt. Nu ja, ik geef toe, het gaat over Vlaanderen. Maar Zeeuws-Vlaanderen die heeft altijd geluk, die doet overal mee. Ja. Ofwel dubbel, omdat ze meegaan met Vlaanderen en met Nederland. Maar ook in dit geval heeft Zeeuws-Vlaanderen dus een mooi hoofdstukje gekregen in dit mooie boek. Dus waar dan de verschillende dialecten besproken worden. Maar waar je ook bijvoorbeeld vindt welke woorden gebruiken we voor kleding. Welke woorden gebruiken we voor dronken zijn enzovoort. Dus het is een mix van allerlei... het is gebaseerd op 50 vragen over dialect. Oh ja. En op die manier, op een speelse manier, hebben we geprobeerd om dialect eigenlijk aantrekkelijk te maken. Ook voor mensen die het zelf niet meer kennen of die het alleen maar kennen van hun grootouders. Ja, en dan wil ik mee besluiten. Het is natuurlijk heel aantrekkelijk om jouw cursus te volgen. Ja. Hoe gaan ze jou benaderen om een keer... meestal 3 avonden of zo, zei je? Dus de cursus in Grensdorp in Grensdorp was 3 avonden. Er zijn allerlei formules. Je kan ook op 1 avond een lezing geven, wat ik ook vrij vaak doe. Ze kunnen mij altijd bereiken op veronique.detier Instituut voor de Nederlandse Taal, dat is ivdnt.org. En daar komt er dan mooi onder staan op het scherm. En dan, komt er of ze kunnen even naar Erfgoed Zeeland in Middelburg. Ze kunnen daar contact zoeken en ook daar hebben ze nog altijd mijn gegevens. Dat is v.de.tier@erfgoedzeeland.nl. Want ik werk nog altijd mee natuurlijk, ook al ben ik daar niet meer in dienst. Oké. Nou, zullen we het daarbij laten? Ja, prima. Het is echt heel leuk geworden, hè? Vind je niet? Ja hoor. Ja, ik vind het ook. Ja, dan ga ik nu de kijkers bedanken. Nou, beste kijkers, dit was het weer. Passie voor dialect. Ik denk dat de passie van het scherm afspat. Zeker doen als je zegt van als gezelschap en je hebt iets met dialecten, gewoon Veronique uitnodigen. En je hebt een gezellige 3 avonden of 1 avond, wat ook zijn. Zullen we er even op klinken? Nou, proost hè. Veronique, bedankt hè.